De Zeelandbrug gaat 6 weken dicht en dat betekent omrijden en extra kosten voor bedrijven die daarvoor compensatie willen. Wat dat betreft zou dat prettig zijn om ook niet de maatregelen te hoeven treffen om het bij je klant weg te leggen. En verder in deze Zeeland nu. Reanimatiecursus voor middelbare scholieren. En het is Hoekjeskerken in plaats van Hoerekenskerken. Goedenavond. De afsluiting van de Vlakentunnel is net achter de rug. Of de volgende afsluiting dient zich alweer aan. Die van de Zeelandbrug. Vanaf september gaat de brug 6 weken dicht vanwege groot onderhoud. En dat gaat bedrijven flink wat geld kosten. Transporten en personeel van bedrijven moeten in die periode omrijden. Bedrijven hopen dan ook op een financiële vergoeding van de overheid. De Zeelandbrug gaat in september en oktober 6 weken dicht voor onderhoud. Bij Zeelandia in Zierikzee, waar ingrediënten voor bakkerijen worden gemaakt, gaan ze dat zeker merken. Voor ons brengt het extra complexiteit mee. We leveren de bakkers op de Beverlanden, maar ook in Zeeuws-Vlaanderen. Dus de routes die worden inefficiënter. Dus wij moeten de planning aan gaan passen om onze klanten op tijd te kunnen beleveren. Dat wordt dus omrijden en dat gaat ongetwijfeld geld kosten. Hoeveel weet Zeelandia nog niet. Nee, we hebben dat nog niet berekend. Daar zijn we nu volop mee bezig. Het is voor ons ook redelijk recent dat we te horen hebben gekregen dat op deze korte termijn de brug afgesloten gaat worden. Dus we moeten daar nog op anticiperen. Maar dat het impact gaat hebben, dat weten we zeker. De sluiting van de Zeelandbrug heeft niet alleen gevolgen voor het transport, maar ook voor het personeel van bedrijven. Wat we voornamelijk merken is een stukje reistijd. Reistijd voor collega's, woon-werkverkeer, maar ook reistijd voor collega's die uiteindelijk naar onze klanten gaan door heel Zeeland. De Saman Groep is een bedrijf in Zierikzee dat energieinstallaties zoals zonnepanelen en warmtepompen levert. Installateurs moeten in september dus om gaan rijden. De meerkosten daarvan berekent het bedrijf niet door aan de klant uit concurrentieoverwegingen. Ja, de vraag is eventjes of dat wenselijk is, hoe zich dat verhoudt ten opzichte van de concurrentie. Of je het tijdelijk accepteert dat dat consequenties heeft of dat je zegt, ja, hier moeten we wat mee. Ook Zeelandia neemt de extra kosten zelf voor zijn rekening. Maar misschien verzacht een tegemoetkoming van de overheid de financiële pijn. Het zou natuurlijk mooi zijn als de overheid daar een tegemoetkoming van in mee kan nemen en iets kan doen. Gaan ze dat doen of zeggen ze ondernemersrisico? We zijn nog niet in gesprek met de overheden, maar wellicht dat we hier wel met de bedrijvenvereniging in Zierikzee gezamenlijke standpunt in kunnen nemen naar de overheid. Het zou helpen, uiteraard. Ja, natuurlijk. De kosten worden hoger en daar heb je zelf niet voor gekozen. Dus ja, wat dat betreft zou dat prettig zijn om ook niet de maatregelen te hoeven treffen om het bij je klant weg te leggen. De provincie Zeeland weet zeker dat de sluiting in september en oktober gaat plaatsvinden. Maar wie de werkzaamheden gaat uitvoeren is nog onduidelijk. Dat wordt binnenkort bekendgemaakt. En de gemeente Schouwen-Duiveland laat weten dat er van een compensatie vanwege de afsluiting van de Zeelandbrug nog geen sprake is. De inhoudelijke behandeling van de rechtszaak over de dodelijke schietpartij aan de Viesodeweg bij Rittem start op 10 juni. Bij die schietpartij in september 2024 kwam de 28-jarige Ricardo uit Goes om het leven en raakte een 51-jarige Mexicaan zwaar gewond. Een conflict in het drugsmilieu zou de aanleiding zijn. De verdachte is een 34-jarige man uit Vlaardingen. De zaak is nog een verdachte, maar hoe het met het onderzoek in die zaak staat en of hij ook wordt vervolgd is nog niet duidelijk. Het aantal Nederlanders dat door de gestegen brandstofprijzen nu in België tankt is kleiner dan gedacht. Volgens ABN AMRO zijn vooral mensen die iets verder van de grens wonen fanatieker geworden. Veel bewoners vlakbij de grens tankten toch al in België. 7 op de 10 automobilisten verandert zijn tankgedrag niet. En een van de grondleggers van 50PLUS in Zeeland, Willem Willemsen, is overleden. In 2010 was hij een van de eerste leden van de partij en een jaar later startte hij een Zeeuwse afdeling. Daarmee kwam hij in 2015 in Provinciale Staten en later kwam de partij ook in de gemeenteraden van Terneuzen en Vlissingen. Willemsen overleed afgelopen donderdag aan een hartstilstand. Hij is 77 jaar geworden. Wat in Friesland al jaren de normaalste zaak van de wereld is, willen ze in Borselen ook. De gemeente kijkt of het Zeeuws dialect een plekje kan krijgen op de plaatsnaamborden in de gemeente. Nou, wij zouden het bijzonder leuk vinden als straks alle plaatsnaamborden in Borselen ook de Zeeuwse plaatsnaam bevatten. Ik vind het heel leuk, ja. Hoekjeskerken, wij zeggen zelf altijd Hoekjeskerken. Het gaat ons wat natuurlijker af, denk ik.
Oetjeskerken, dat is het gewoon. Het idee komt van het CDA en moet ervoor zorgen dat de streektaal zichtbaar blijft. Dialect heeft een verbindende factor en wat je ziet is dat veel mensen zich erin herkennen. En om die reden is het ook mooi om dat in de openbare ruimte een zichtbare plek te geven. Het vervangen van de borden brengt natuurlijk ook kosten met zich mee. Laten we nu niet alles in één keer vervangen. Hè. Dat zou ook zonde zijn van de borden die gewoon nog goed zijn. Maar borden die toch al aan vervanging toe zijn, laten we die dan. Laten we het een beetje stapsgewijs, werk met werk, laten we de plaatsnaamborden vervangen. De komende tijd wordt er nog gekeken naar de haalbaarheid van het plan. Maar de inwoners, die zien het wel zitten. Ik vind als Zeeuwen mogen wij trots zijn op onze taal. Dus wat mij betreft prima idee. Wat doe je als iemand een hartstilstand krijgt? Als elke seconde telt is de leeftijd van degene die ingrijpt niet belangrijk. Ziekenhuis ADAZ richt zich daarom nu op middelbare scholieren. Zij krijgen gratis een reanimatiecursus om te leren wat ze moeten doen wanneer er iemand een hartstilstand krijgt. Schok toegediend. Jong geleerd is oud gedaan. Als het ADAZ zijn wij verantwoordelijk voor de levensbedreigende zorg hier in Zeeland. En we willen dat het voor het ziekenhuis al goed opgepakt wordt. En dat hopen we zo al te bereiken. Sneller! 21, 23, 24, 25. Als burger van Nederland is het sowieso best belangrijk dat je het kan. Want het komt toch wel vaak voor dat het nodig is. Sneller? Ik vind het heel leerzaam. Ik vind het heel fijn voor onze leeftijd, zeg maar de jongeren, om dit te leren. En dat wij dat dan dit ook weten en dan kunnen toepassen in het echte leven als dat nodig is. Nou, ik heb wel geleerd dat je echt gewoon hard moet gaan drukken. En dat een AED wel echt moet aangesloten worden bij je hart en op je zij. En dat is wel goed om te weten, want ja, anders kost dat toch weer tijd die je niet hebt. We doen meerdere van deze sessies. Alle jongeren die komen vrijwillig deze cursus volgen. En daar zijn we heel erg blij mee. Wat leren ze nou op zo'n avond? Ze leren BLS, dat is de Basic Life Support. Dus wat je op straat kan doen bij iemand die in een reanimatiesetting is. Dus eigenlijk iemand die op straat overlijdt. Wat jij als burger kan doen om iemand hopelijk weer tot leven te krijgen. Shock wordt geadviseerd. Zou je het ook durven, iemand reanimeren? Ja, natuurlijk de eerste keer lijkt me wel heel spannend. Maar moet ik wel kunnen, denk ik. Het is wel spannend natuurlijk, want het is wel gewoon echt persoon. Maar ik denk wel dat ik dat zou doen, want ik ga niet iemand zomaar laten liggen natuurlijk. Breng de elektroden aan op de ontblote borst van de patiënt. We hopen wel dat, nu ze deze cursus hebben gehad, dat ook de jongeren erin stappen als het nodig is. Schok toegediend. Want als er gereanimeerd moet worden, telt elke seconde. Hoe sneller de borstcompressies beginnen en hoe sneller een AED is aangesloten en hopelijk een schok toe kan dienen, hoe groter de overlevingskans is en ook hoe groter de overlevingskans is met daarna nog goede levenskwaliteit is voor de patiënt. De leeftijd van de persoon die redt speelt eigenlijk geen rol. Nee, zeker niet. Nee, integendeel. Jonge mensen zijn fit en sterk. Reanimatie is hartstikke zwaar, dus hoe jonger misschien wel, hoe beter. Wat vind je ervan dat het ADAZ deze cursus aan jongeren aanbiedt? Ja, slim, want jongeren zijn toch veel buiten en die zien dit toch, denk ik, sneller gebeuren. Plus, jongeren is natuurlijk een hele grote doelgroep. En als je al van jongeren het weet, dan kan je dat veel langer meenemen. De reanimatiecursus wordt dit jaar nog aan 6 middelbare scholen aangeboden. Druk. Schok toegediend. Het begon nog een beetje twijfelachtig, maar vanmiddag kwam de zon overal tevoorschijn met maximaal 16 graden. Aan zee wel iets koeler, net boven de 10 graden. Vanaf morgen gaat de zon volop schijnen en stijgen de temperaturen richting de 18 graden. In het weekend wordt het dan weer frisser. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws volg je ons natuurlijk online. Dat is in de app of op omroepzeeland.nl of natuurlijk een van onze social media kanalen. Voor u in ieder geval een fijne avond en graag tot morgen.